Chandrika Persat Santokhi op 67-jarige leeftijd overleden. De vooruitstrevende hervormingspartij, VHP, heeft op maandag 30 maart aangekondigd dat haar voorzitter en oud-president van Suriname, Chandrika Persat Chan Santokhi, onverwachts is overleden. Dit werd gemeld in een officieel bericht, gedateerd 30 maart 2026. De VHP beschrijft het overlijden als een groot verlies voor de partij en de samenleving. Santokhi leidde de partij sinds 2011 en speelde een belangrijke rol in zijn ontwikkeling. De partij biedt steun aan zijn nabestaanden en roept leden op tot eenheid in deze moeilijke tijd. Verdere informatie over de rouwperiode en het afscheid zal binnenkort volgen. De voormalige president van Suriname, Chandrika Persat Santokhi, is overleden in zijn woning in Lelydorp na gezondheidsproblemen. Hulpdiensten brachten hem naar het academisch ziekenhuis Paramaribo, maar hij overleed ondanks medische inspanningen. De oorzaak van zijn overlijden is nog onbekend. De regering en de vooruitstrevende hervormingspartij VHP zullen later met een officiële verklaring komen en spreken hun medeleven uit aan de nabestaanden. Santokhi was president van 2020 tot 2025. Oud-vicepresident Ronnie Brunswijk heeft met verdriet gereageerd op het overlijden van voormalig president Chandrika Persat Santokhi. Op Facebook zei hij dat het nieuws zwaar is voor hem en zijn gezin. Brunswijk beschrijft Santokhi als een vriend en een belangrijke leider voor Suriname, wiens inzet voor de samenleving niet vergeten zal worden. Hij biedt zijn medeleven aan de familie van de overledene en wenst de Surinaamse samenleving kracht in deze moeilijke tijd. De regering Simons Rusland heeft kennis genomen van het overlijden van de heer Chandrika Persat Santokhi, voormalig president van Suriname en voorzitter van de VHP. Hij was president van 2020 tot 2025 en minister van Justitie en Politie van 2005 tot 2010. De regering biedt haar deelneming aan zijn nabestaanden en wenst hen veel kracht in deze moeilijke tijd. Mogen zijn ziel in vrede rusten. De regering condoleert de samenleving met het heengaan van ex-president Santokhi. Dit is Nyunsu Fu Sranang. Regering Simons leent in 9 maanden meer dan 4 jaren regering Santokhi, aldus econoom Ramautar Singh. Zelf kinderen van de lagere school weten dat een minister in zijn eentje geen 8 miljoen US-dollar kan uitgeven, zegt Portini Atompai. President, houdt u zich aan de wet om corruptie te voorkomen, stelt Palu. Ik heb niets fout gedaan, zegt Somoharjo. Minister Curry met delegatie naar Ghana om assessment te maken voor trainingsstudenten en eventueel leerkrachten. Yogi vraagt president opheldering over dienstreis minister Curry naar Ghana. Ex-minister Welzijn ter terechtzitting gehoord in fraudezaak Alcoa Pensioenfonds. DNA stelt onderzoekscommissie in voor vorderingen PG tegen 3 ex-ministers. PL zal niet meewerken aan in staat van beschuldiging stellen Nur Mohammed. Parlement moet daadkracht tonen in besluit voor 3e rechtsinstantie. Econoom Winston Ramautar Singh zegt dat de regering Siemens Rusland in een jaar, inclusief de eerste 2 maanden van 2026, 2 miljard US-dollars heeft geleend. Dit is meer dan de 1,3 miljard die de vorige regering Santokhi Brunswijk leende van 2020 tot 2024. Hij merkt op dat de politiek leningen als staatsinkomsten behandelt, terwijl ze eigenlijk terugbetaald moeten worden. De staatsschuld steeg van 3,8 miljard naar 4,9 miljard US-dollars sinds juli
2025. Ramau Tarsing bekritiseert het argument dat lagere rentes op nieuwe leningen besparingen opleveren. Hij roept op tot transparantie en zegt dat de begroting van de regering aangepast moet worden wegens extra leningen zonder duidelijke onderbouwing. NPS-parlementariër Poutini Atompai betwijfelt het voorstel van het Openbaar Ministerie om alleen oud-minister Riyad Noormohamed te vervolgen voor malversaties in de Pan-American kwestie. Hij merkt op dat een minister niet alleen 8 miljoen US-dollar kan uitgeven. Critici vragen zich af waarom alleen Noormohamed moet worden vervolgd, terwijl andere ambtenaren zoals ex-president Chan Santokhi en ex-financiënminister Stanley Raghubarsing ook betrokken waren. Atompai stelt dat niemand alleen verantwoordelijk kan zijn voor corruptie. De Nationale Assemblée heeft besloten een onderzoekscommissie in te stellen om de zaken van Noormohamed en andere ministers te onderzoeken. Atompai vindt dat 2 van deze personen vervolgd moeten worden, maar wil verder onderzoek doen in 1 zaak om politieke vervolging te vermijden. Het Openbaar Ministerie, OM, heeft gevraagd om ex-minister Gilmore Hoefdraad opnieuw in staat van beschuldiging te stellen, wat wijst op grote misstanden met belastinggelden in Suriname. De PALU zegt dat dit kon gebeuren omdat regeringen geen verantwoording aflegden aan het parlement over hun uitgaven. De president, Siemens, moet van deze situatie geweten hebben. Tussen 2015 en 2020 werden er minder belastingen geïnd, wat leidde tot enorme overheidstekorten. Hoefdraad heeft belastinggelden verwerkt op rekeningen buiten de overheid. De PALU vraagt zich af waarom Siemens en andere parlementariërs hierover hebben gezwegen. Er is ook kritiek op het niet naleven van de comptabiliteitswet. De PALU roept op tot meer transparantie en verantwoording van de overheid. Gewezen minister van Binnenlandse Zaken Bronto Somoharjo heeft geen spijt van zijn functie en zegt dat hij niets fout heeft gedaan. Hij wordt beschuldigd van het gebruik van staatsmiddelen voor privédoeleinden. Het Openbaar Ministerie heeft gevraagd om Somoharjo en andere voormalige ministers in staat van beschuldiging te stellen. Bronto Somoharjo stelt dat niemand in 2 jaar tijd bewijs heeft geleverd voor de beschuldigingen. Somoharjo is blij met de onderzoekscommissie en vindt dat het volk recht heeft op informatie. Hij maakt zich zorgen over willekeur in vervolgingen. Binnen het Korps Politie Suriname KPS is er geen vergrijzing, zegt waarnemend korpschef Melvin Pinas. Hij benadrukt dat het korps actief werkt aan verjonging door een gericht instroom- en uitstroombeleid. Er zijn regelmatig nieuwe lichtingen en veel jonge mensen zijn actief, ook in leidinggevende posities. Een nieuwe sollicitatieoproep voor de basispolitieopleiding komt eraan om de instroom te waarborgen. Pinas stelt dat de vergrijzing in het verleden is aangepakt en dat de situatie nu onder controle is. Het beleid houdt in dat personeel nauwkeurig wordt gevolgd om vergrijzing in de toekomst te voorkomen. Minister Dirk Curry van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur heeft gereageerd op vragen over zijn recente reis naar Ghana. VHP-parlementariër Mahinder Yogi vroeg de president om informatie over het doel en de kosten van de reis. Curry zei dat de delegatie naar Ghana was gestuurd om te beoordelen hoe Surinaamse studenten kunnen worden opgeleid op het gebied van olie en gas bij het Design and Technology Institute, DTI. De president heeft gevraagd dat er een delegatie gaat naar Ghana, om er zeker van te zijn dat er een goede assessment wordt gemaakt wanneer we Surinaamse studenten daar naartoe sturen. En te kijken of de kwaliteitseisen dat ze daaraan voldoen en ook de certificering van het instituut
We zijn dus met een delegatie van onderwijs geweest, waarbij naast mezelf er ook 2 directeuren van het ministerie aanwezig waren, maar ook 3 directeuren van de scholen, met name PTC, UNASAT en AMTO. De planning was om ook de directeur van NATIN mee te laten gaan, maar die zat al op een congres in het buitenland, dus kon in die periode er niet bij zijn, om zo breed mogelijk een inventarisatie te doen over alle aspecten wanneer je groepen studenten daar naartoe stuurt. Naast de studenten is ook gekeken om leerkrachten te trainen. Wat we merken op het instituut is dat het een heel praktijkgericht instituut is, waarbij meer dan 85% bestaat uit praktijk en dus een heel klein percentage aan theorie. En de bedoeling is dat we natuurlijk de onderwijsinstellingen ook daar hun lering uit meenemen. We hebben nog geen formele rapportage gedaan naar de president. Er is wel een schriftelijke rapportage gedaan, maar de planning is om komende dinsdag bij de president te zijn om de detailrapportage te doen. Maar we moeten nog een definitief besluit nemen hoeveel studenten we eventueel zullen afvaardigen, eventueel hoeveel leerkrachten we zullen afvaardigen. En dat hangt allemaal af van wat is die behoefte vanuit die oil and gas sector in aantallen mensen en wat kunnen we hier in Suriname zelf opleiden en wat zal eventueel het tekort zijn om dat te kunnen overbruggen. Assembleelid Mahinder Yogi heeft president Jennifer Siemens om opheldering gevraagd over de reis van minister Dirk Curry naar Ghana. Hij wil meer weten over het doel, de duur, de samenstelling en de kosten van de reis. Yogi stelt dat er onzekerheid bestaat over het bezoek, omdat de vicepresident geen uitleg kon geven, terwijl het voorstel al goedgekeurd was door de Raad van Ministers. Hij vraagt de regering expliciet naar de doelstellingen van de reis, de duur, de leden van de delegatie en de totale kosten. Volgens Hikmat Mahawat Khan wordt de reis van minister Curry naar Ghana gezien als een poging om de belangen van de familie Siemens te dienen. De link tussen Ghana, UNASAT en de familie Simons wordt steeds duidelijker. Het gebruik van staatsmiddelen om UNASAT te helpen, terwijl Ghana niet hoog staat in opleidingen voor olie en gas, roept vragen op. Curry gaat naar Ghana omdat Siemens dat wil, terwijl Ghana wereldwijd rond de 1000ste plaats staat in deze opleidingen. De beste universiteiten in Ghana staan nog steeds onderaan de wereldranglijst en de olie- en gasindustrie in Ghana is klein en beperkt. In plaats van naar topopleidinginstellingen te gaan, bezoekt Curry minder gerenommeerde instituten. Er is kritiek dat hij geen visie heeft voor het opzetten van hoogwaardige opleidingen in samenwerking met landen als Guyana, Trinidad en grote oliebedrijven. Dit gebrek aan samenwerking en visie leidt tot kritiek op hoe Suriname op het gebied van olie en gas omgaat met een focus op korte termijn voordelen in plaats van duurzame ontwikkeling. Ex-minister Ferdinand Welsijn is dinsdag 24 maart 2026 gehoord door kantonrechter Duncan Nanho over zijn mogelijke betrokkenheid bij de fraudezaak rond het Alcoa Minerals Pensioenfonds Suriname, waar hij voorzitter was tijdens de aankoop van 500 percelen in Altona in 2015. Naast Welsijn werden ook de toenmalige secretaris MT en penningmeester RB gehoord. Ze zeggen dat ze toestemming hadden van het hoofdbestuur voor de aankopen, ondanks dat een getuige verklaarde dat er nooit volmacht was gegeven. Welsijn wordt beschuldigd van het vervalsen van notulen wat hij ontkent. Een eigenaar van het Altena-project verklaarde over prijsveranderingen en een overeenkomst die niet overeenkwam met het aanvankelijke bedrag.
Het Openbaar Ministerie zal eind april met een strafvoorstel komen. De Nationale Assemblée, DNA, heeft besloten een onderzoekscommissie op te richten om de vorderingen van de procureur-generaal te onderzoeken. Dit betreft verzoeken om de voormalige ministers Riyad Noor Mohamed, Bronto Somoharjo en Gilmore Hoefdraad in staat van beschuldiging te stellen. Het parlement wil eerst de dossiers en feiten grondig analyseren voordat er beslissingen worden genomen over strafvervolging. De vorderingen zijn gebaseerd op vermeende strafbare feiten tijdens hun ambtsperiode, waaronder het Pan American Real Estate Project en een CLAD-rapport. De commissie moet bepalen of de vervolging politiek gemotiveerd is en of er voldaan is aan de grondwet. NDP-fractieleider Rabin Parmesar is de voorzitter van de commissie, die 7 leden telt, waaronder vertegenwoordigers van verschillende politieke partijen. De VHP heeft 2 parlementariërs, Dew Sharman en Mahinder Yogi, voorgedragen als lid van de commissie, terwijl Jennifer Vreedzaam en Ibu Jones namens de NDP inzitten. Verder bestaat de commissie uit NPS Ivanildo Plein en PL Xiaobao Zeng. De ABOP heeft geen leden in de commissie. Zij kunnen ook buiten de commissie om een bijdrage leveren, zegt Parmesar. VHP-parlementariër Aziz Gayadin benadrukt het belang van transparantie en rechtsgelijkheid in deze fase en stelt dat het parlement zijn werk zorgvuldig en onafhankelijk moet doen. De fractie van de Percaya Luhur, PL, zal niet meewerken aan het in staat van beschuldiging stellen van ex-minister Riyad Noor Mohamed. Bronto Somoharjo, ondervoorzitter van de PL, bevestigt dat ze niet deelnemen aan politieke opofferingen. Ook al loopt er een verzoek van het Openbaar Ministerie tegen hem, zal hij geen gelijke behandeling toepassen op andere voormalige ministers. Hij is bereid om de uitkomst van het onderzoek te accepteren. En indien hij onterecht vast komt te zitten, zullen er consequenties volgen. De PL weigert deel te nemen aan zuiveringen binnen andere partijen. Somoharjo geeft aan dat er nog veel vragen zijn over andere betrokkenen in de Pan American zaak. Hij pleit voor openbare verhoren en is blij met de onderzoekscommissie. Na flinke regenval verandert alles in water. Straten en erven zakken onder en woningen hebben te lijden. Burgers krijgen vooral praatjes van minister Stephen Tsang, die al 8 maanden bij openbare werken werkt, maar weinig heeft bereikt. In augustus 2025 beloofde hij een actieplan voor de problemen, vooral door te weinig en defect materieel. Ondanks deze kennis blijft de wateroverlast bestaan. Tsang lijkt meer tijd te besteden aan andere zaken dan aan het oplossen van de overlast. Dit probleem is niet alleen natuurlijk, maar ook een bestuursprobleem. De vraag blijft: wat is er concreet gedaan om burgers te beschermen? Tot nu toe is het antwoord niet veel. De wet in staat van beschuldigingsstelling en vervolging politieke ambtsdragers is deze week weer een onderwerp van gesprek in de politiek. De Nationale Assemblée, DNA, komt bijeen om hierover te discussiëren. Angelique del Castillo pleit voor volledige afschaffing van de wet, omdat zij vindt dat het DNA te vaak beschermend optreedt voor politieke leden. De vergadering moet bepalen of er steun is voor wijziging of afschaffing van de wet. Wij zeggen het moet uit de grondwet, omdat we als Surinaamse samenleving hebben gezien en ervaren dat de DNA die we over het algemeen zich opstelt in die politieke cultuur, jammer genoeg die er tot nu toe nog heerst, als eigenlijk een beschermer van goed en kwaad van de mensen die aan hun gelieerd. Dus kijk, in een samenleving waarin je dus daadwerkelijk sterke instituten hebt,
En ook een DNA, dus een parlement daar hebt, waarbij dus mensen echt naar eer en geweten hun functie uitvoeren, onafhankelijk. Dus ze zijn gekozen daadwerkelijk als volksvertegenwoordigers en niet als zeg maar, knechten van de leiding van hun partij. Dan, weet je, als mensen werkelijk met integere gevoelens daar zitten en zeggen, wij zijn geen rechtsprekend orgaan, dit is slechts om even die toets te plegen van het komt hier en we weten van, weet je, het onderzoek moet gewoon voortgang vinden en dan wordt dat gedaan. Toch? Zodat ambtsdragers weten dat ze vrij, dat ze onbevreesd hun werkzaamheden kunnen uitvoeren. In onze realiteit wordt het gebruikt en we hebben de voorbeelden ervan. De Nationale Assemblée, DNA, moet beslissen of Suriname een eigen derde rechtsinstantie opricht of zich aansluit bij de Caribbean Court of Justice. Advocaat Serena Asset vindt dat het parlement nu moet optreden. Er moet een grondwetswijziging komen om deze derde rechtsinstantie op te nemen in de grondwet. Later zal een organieke wet de details regelen. Asset zegt dat het parlement nu moet besluiten. Bij die derde instantie, dat is het een korte refreshment. De wereldnorm is dat een rechterlijke macht 3 instanties moet hebben. Wij hebben maar 2. Het kantongerecht en het Hof van Justitie. En we moeten een derde hebben. En de discussie daarbij is, moeten we zelf een Surinaamse Hoge Raad bouwen? Of moeten we ons aansluiten bij de CCJ? Met als actuele ontwikkeling had ik dus begrepen dat men nu de grondwet wil wijzigen. In die zin dat men wil zeggen, er is een derde instantie, zonder nog te noemen welke. En dan gaat die keuze dan op een later moment worden gemaakt. Maar we hebben intussen wel de ingrediënten om wat mij betreft een keuze te moeten maken. En we moeten daarvoor heel belangrijk goed vaststellen wat het einddoel is wat we beogen. En het einddoel moet zijn 1. Rechtspraak die onafhankelijk is, deskundig, onpartijdig en vooral snel. Ten aanzien van die onafhankelijkheid hebben we gezien hoe belangrijk dat is met bijvoorbeeld die discussie rondom de PG. Want een van de kernvragen die daaraan ten grondslag ligt is de vraag: is het Openbaar Ministerie onafhankelijk, dan wel is het onderdeel van de rechterlijke macht politiek beïnvloedbaar. En wanneer er vragen rijzen rondom die onafhankelijkheid, dan krijg je discussies. En wanneer we dan die CCJ daarnaast plaatsen, dan zien we dat die CCJ op afstand is van de Surinaamse politiek. We zien ook dat financieel onafhankelijk is. En de CCJ zelf onderwerpt zich aan internationale eisen. Ze zijn daarbij ook aangesloten bij de International Consortium of Courts of Excellence. Dat zijn normen vastgesteld door wereldwijde rechterlijke machten waar zij zichzelf aan onderwerpen. En zij hebben daar eigenlijk een plakkaat gehad van jullie doen het goed op basis van die professionele normen. Dus het is geen gewone regionale club. Het is een van enorme hoge standaarden. En wanneer we kijken naar die capaciteit, heeft het Hof van Justitie zelf gezegd dat de menselijke capaciteit er niet is. In die zin dat die onderbezetting van die aard is dat het systeem onder druk zou komen te staan als we een derde instantie bouwen met de gebrekkige capaciteit op dit moment. En als ik een parallel voorbeeld zou moeten aanhalen, dan zou je het zo kunnen zien. Want mensen zeggen, ja, maar die CCJ, die gaat ook een civiele kamer moeten bouwen, omdat ze primair functioneren in het gebied van het common law rechtssysteem. En voor Suriname gaat die civil law kamer gebouwd moeten worden met civil law deskundige rechters. En als je die rechters zou moeten halen uit Curaçao of Nederland, dan waarom bouwen we niet ons eigen ding en dan zetten we die buitenlandse rechters daar, bij wijze van spreken. Dat is wat ik hoor dat men zegt. Maar waar we rekening mee moeten houden, het gaat niet alleen om welke rechters gaan daar zitting in nemen, maar ook het systeem en de infrastructuur waarin men recht moet gaan spreken. Als je het zou moeten vergelijken met bijvoorbeeld voetbal, wij doen mee aan WK. En bij WK doen we mee met professionele voetballers vanuit Nederland met Surinaamse komaf. En precies zo zou je ook een parallel kunnen trekken. Je doet mee op een bepaald internationaal niveau, maar onder je Surinaamse vlag. En als het niet heeft die Surinaamse voetballer of speler talent, het is in welk systeem
moet hij kunnen functioneren. Want doe je het op een professioneel niveau, heb je een heel ander resultaat. En zo kan je ook het parallel hier zien. In ieder geval denk ik dat we kunnen concluderen dat het lijkt me niet goed om nu een algemene wijziging te hebben in die grondwet en te zeggen we zien later wel welke keuze we maken. Er moet gewoon nu die keuze worden gemaakt. Het is relatief simpel. De roadmap is al uitgewerkt wat er moet gebeuren daarvoor. En ik verwacht, ik hoop dat DNA de daadkracht heeft om die keuze gewoon te maken. Volgens de officier van justitie zijn er tijdens gewelddadige protestacties op 2 mei 2023 in Pikin Saron politieagenten beschoten en zijn er zware mishandelingen en brandstichtingen geweest. De officier stelt dat de verdachten verantwoordelijk zijn en vraagt opnieuw 15 jaar onvoorwaardelijke gevangenisstraf om het rechtsgevoel van de slachtoffers te versterken. De 5 verdachten JA, JH, GZ, RM en AM worden verdacht van 18 strafbare feiten, zoals poging tot moord en zware mishandeling. De behandeling van de zaak wordt eind mei voortgezet. VHP-fractieleider Assis Kumar Gayadin uitte vorige week zijn zorgen over de legitimiteit van de nieuwe Raad van Toezicht bij de Centrale Bank van Suriname. Vicepresident Gregory Rusland bevestigde dat er fouten zijn gemaakt. Hij legde uit dat in plaats van een president-commissaris de leden een presidium moeten kiezen. De Raad heeft een voorstel ingediend om het eerdere besluit terug te draaien en dit aan te passen. Gayadin stelt dat de nieuwe raad is aangesteld terwijl er al een bestaande raad was die voor 5 jaar was benoemd via een missive die niet in overeenstemming is met de bankwet. Rusland gaf aan dat de oude raad mogelijk automatisch is bedankt. Maar over de wettelijke aspecten zal minister Weinerman binnenkort meer uitleg geven. Wat er nu in Suriname gebeurt gaat vooral over macht, niet over goed bestuur. De huidige coalitie is een ongecoördineerde groep die vooral controle wil behouden, met de NDP in het midden. 8 maanden na de verandering is er geen duidelijk beleid en men lijkt niets geleerd te hebben van het verleden. Het lenen van geld en het creëren van een schijnsituatie herhaalt zich. De schuld van jaren van wanbeleid ligt bij dezelfde politieke actoren die nu weer in belangrijke posities zitten. De gewone burger moet opnieuw de gevolgen dragen, terwijl het land niet effectief reageert op interne en externe uitdagingen. Eugène van der San heeft een juridisch beschamende fout gemaakt over NDP-voorzitter Ashwin Adin. Hij beweerde dat Adin veroordeeld was, maar in werkelijkheid is hij vrijgesproken. Van der San suggereerde dat Adin in een kwetsbare positie zou zitten, wat onjuist was. Adin reageerde fel en benadrukte dat er geen veroordeling is die rechtskracht heeft. Van der San, die anderen vaak bekritiseert over juridische fouten, heeft zelf een grote blunder gemaakt. Zijn aanvallen op Adin waren niet gebaseerd op feiten en ondermijnen zijn geloofwaardigheid. Dit roept vragen op over zijn bedoelingen en de impact op de NDP. Adin benadrukte dat iedereen recht heeft op een mening, maar juridische onjuistheden moeten niet als feiten worden gepresenteerd. Een groep leden van de Nationale Assemblée, DNA, heeft voorzitter Ashwin Adin gevraagd om snel een openbare vergadering te organiseren. Dit moet gaan over staatsobligaties, de wereldwijde economie, de staat van de financiën en de bescherming van de bevolking. De parlementariërs maken zich zorgen over de positie van Suriname door hoge rente en onzekerheid rondom olieinkomsten. Er is geen helder beleid om kwetsbare huishoudens te beschermen tegen prijsstijgingen. De vergadering moet duidelijkheid geven over de schuldstrategie en de impact van olieprijzen op de financiën. Ze vinden dit urgent en vragen om prioriteit.
Ja, laat me allereerst aangeven hoor, dat we allemaal weten en wat zich voordoet in de wereld. En we zien dat er een crisissituatie is. En dat wij zo hebben vernomen via de regering, dan wel de president, dat wat ad hoc maatregelen zijn getroffen of worden getroffen of crisisteam is ingesteld. Maar duidelijkheid naar die samenleving toe en een integraal geheel van welke maatregelen waarvoor en hoe dat gefinancierd zou worden, dat is onduidelijk. En u begrijpt wel dat wij ook recentelijk, niet zo lang geleden, ook de regering reeds hadden gevraagd met betrekking tot de uitgifte van de staatsobligaties, waarbij Suriname enorme peperdure leningen heeft genomen ter financiering van hun programma, dan wel wat sociale projecten. Al deze zaken, daar is er onduidelijkheid en vooral tegen de achtergrond dat de regering nog steeds niet een volledige begroting voor 2026 heeft kunnen indienen. Dus je weet niet welke richting de regering opgaat, hoe dat aan toe gaat, hoe middelen besteed zullen worden. Dus het is belangrijk dat de regering dan in het parlement, de president, verantwoording komt afleggen en duidelijkheid geven naar die samenleving toe. Kijk, nu is er bij de interpellatie is dat je eigenlijk aantal leden vragen interventie van de voorzitter om de regering op te roepen om vragen te beantwoorden. Daar is geen gevolg aan gegeven, dus onder allerlei drogredenen van informatie is gestuurd, dan wel niet gestuurd. De voorzitter heeft er is een parlementair besluit vorige huishoudelijke vergadering genomen, waarbij het op agenda zou komen bij de eerstvolgende huishoudelijke vergadering. We hebben inmiddels een huishoudelijke vergadering er is een huishoudelijke vergadering voor morgen uitgeschreven en hij is weer niet op agenda. Dus dat is, men speelt ermee, dus dat is één. Maar ten tweede, wat nu gevraagd wordt is, en dat is conform ons ordereglement, waarbij minimaal 5 leden van het parlement dan een vergadering aanvragen met een onderwerp. En dan moet de voorzitter nu aangeven waarom hij die vergadering niet wenst uit te schrijven. Dat is dan, want alles wordt hier gedaan om duidelijkheid te brengen naar die samenleving toe, naar de bevolking toe, wat er gebeurt en hoe de zaken aangepakt zullen worden en hoe dat allemaal gefinancierd zal worden. Dus interpellatievoorstel natuurlijk is dat een zorgpunt geweest, waarbij we zagen dat peperdure leningen zijn genomen. En je weet niet hoe en waarom men bijvoorbeeld, men zegt doodeenvoudig zijn leningen daarmee, andere leningen zijn daar afgelost. Je moet wel goed bij je verstand zijn om dit soort uitspraken te doen, om aan te geven dat je dan goedkope leningen middels dure leningen gaat aflossen. Maar goed, dus dat was de bedoeling om dan duidelijkheid van de regering te krijgen. Maar nu zitten we voor een voldongen feit waarbij economische, laten we zeggen, wereldcrisis, de wereldinflatie, zijn directe doorwerking heeft naar Suriname toe. En dat de bevolking, en we kunnen best wel zeggen, ja, we stellen een cap voor benzineprijzen, maar hoe dat gefinancierd wordt en waarom en welke sectoren gaan we de goudsector bijvoorbeeld ook blijven subsidiëren. Al deze zaken, daar moet er duidelijkheid in komen en dat kan de regering alleen middels verantwoording in het parlement verantwoording afleggen, ja.